Nou, daar ligt Noorwegen. Het is 10 uur 's ochtends. De hele nacht varen. Een rustige zee. Dat is het vasteland van Noorwegen. De eerste 2 dagen in Noorwegen volgen we fietsroute 3 door het mooie Setesdal. Deze route van 150 kilometer doen we in 2 dagen. Dag 1 tot Efje en dag 2 tot Riestad. Na een rustige overtocht komen we na 17 uur varen om 10 uur 's ochtends aan in Kristiansand. De veerhaven ligt pal naast het centrum en we fietsen eerst door de binnenstad om contanten te pinnen. Hoewel dit in Noorwegen niet echt nodig is, je kan alles met je betaalpas afrekenen, is het wel handig voor het geval dat, bijvoorbeeld voor douchemuntjes, meestal 10 of 20 kronen, of een camping waar je cashgeld in een envelop moet achterlaten als de receptie onbemand is. Nu verlaten we het centrum van Kristiansand via fietspad en route 3 richting het Setesdal. De eerste 20 kilometer volgen we de bebouwing. Daarna komen we echt buiten het centrum. We gaan het zien. Het weer is lekker fris. Niet te koud, niet te warm en lekker droog. Het eerste deel uit Kristiansand volgen we deze drukke weg met een breed fietspad. We hebben net boodschappen gedaan in Stray. En nu verder langs de Negen. Hier is de route al wat aangenamer. Ik fiets hier langs de meer. Weg van de snelweg. Picknickplaatsen, schuilhutten. Daar pakken we de grote weg weer. Parallel aan de grote weg. Het is hier hartstikke mooi. Het weer is aangenaam. Af en toe wat miserig. Maar de temperatuur is wel lekker. Op kilometer 30 hebben we alle drukte verlaten. We fietsen over een gravelweg. Met mooie watervallen, stroomversnellingen. Echt een mooie route hier. Geen verkeer meer.
pad langs het meer. Nu op kilometer 47. Nog een kleine 30 kilometer tot de camping. Een hele donkere tunnel. En dit is de camping in Effje. Heel mooi gelegen, vlak bij het dorp. Bij de ingang zijn 2 grote supermarkten. Mooi grasveldje. De fietsen staan tegen het huisje, lekker droog, denk ik. En het wasje kunnen we nog hier doen. Het is mooi weer. En hier een heleboel apparatuur aan het infuus. De stopcontacten zijn er voldoende. Mooie camping, goede douches. Kost wel 10 kronen, maar dan heb je wel wat. We hebben net even verlaten. De camping was 250 kronen, voor Noorse begrippen goedkoop. Zeker voor zo'n luxe camping. We fietsen al door mooie bossen en gravelwegen. Het is hartstikke mooi weer vandaag. Nog wel. Er wordt wel wat regen verwacht. Pas later. Dat is een latere zorg. De stromende beken. Weggetje. Soms is het gravel, soms de half tussenin, half hard. Een mooie dag.
op en af. Camping in Riestad hoort bij een hotelrestaurant en is vrij prijzig. 535 Noorse kronen, zo'n 48 euro. Wel mooi gelegen, met luxe sanitair, snelle wifi en een laadpaal naast de tent. Maar voor gebruik van de keuken en de verblijfsruimte moet dan weer extra betaald worden. Voor de volgende dag is het Liesefjord gepland. Daarvoor moet er wel stevig geklommen worden en bovendien wordt er slecht weer voorspeld. Hoe dat gaat aflopen, zie je in de volgende aflevering. Nou, het regent. Het ziet er niet best uit vandaag.